De eerste tekenen van de lente zijn in de natuur zichtbaar. En de afgelopen dagen was het in delen van Nederland ook al echt lenteachtig. Maar dit weekend, nee, dat belooft niet echt lenteachtig te verlopen. Het wordt zelfs een beetje winter. Deze donderdag verliep bewolkt, kil. In het zuiden van het land viel regen. Die grijze wolkenmassa van vandaag, die zullen we na vandaag wel kwijt zijn. Maar de temperaturen die zijn niet meer zo hoog als eerder deze week. En dat komt allemaal doordat de wind uit het noorden waait. Met die noordenwind wordt koude lucht uit Scandinavië aangevoerd. En hebben we vanavond nog met wat bewolking te maken. Vannacht klaart het meer en meer op. En morgen, vrijdag, staat in het teken van prachtig zonnig weer. Een paar stapelwolken in de middag. En ook in het weekend zorgt een hoge drukgebied ervoor... dat de meest actieve bewolking toch wel buiten onze landgrenzen te vinden is... Alhoewel in de loop van het weekend er wel wat meer wolken verschijnen. Voor vanavond nog veel bewolking. Vannacht steeds meer opklaringen. En in die opklaringen daalt de temperatuur landinwaarts tot een paar graden onder nul. Het gaat dus vriezen vannacht. Waarschijnlijk lukt dat nog niet in het zuiden van Limburg. Daar blijft het tot het einde van de nacht bewolkt. Kan zelfs een beetje winterse neerslag vallen bij temperaturen boven nul. Dus gladheid levert dat niet op. En Morgenochtend breekt ook daar het wolkendek open. En vervolgens krijgen we een prachtige vrijdag met veel zon. In de middag wel wat stapelwolken, een graad of zes. En de wind uit Noord- of Noordoostelijke richting is matig van kracht. In de middag kracht 3 tot 4. In het weekend tijdens de nachten flinke vorst. Overdag temperaturen van zo'n 5 tot 7 graden. Zaterdag de meeste zon in het zuiden. Zondag zijn er overal wolken en zonneschijn die elkaar afwisselen. Maandag verandert er weinig in het weerbeeld. Maar als we dan kijken naar dinsdag of woensdag, dan zien we dat de wind aan gaat trekken. Er steeds vaker regen gaat vallen. Temperaturen blijven aan de magere kant, maar de nachten die worden geleidelijk aan wat minder koud. Fijne dag verder.